Een typisch zomersbeeld, fladderende vlinders. Ze zijn koudbloedig en moeten dan ook eerst opwarmen in de zon. Net zoals dit oranje tipje. Het groentje. En de kleine vuurvlinder. En als ze dan eenmaal opgewarmd zijn, begint de zoektocht naar nectar. Ook deze paramoervlinder is er klaar voor. Met een lange roltong zuigen ze de nectar op uit de bloem. Bij deze Atalanta is heel goed te zien hoe de roltong werkt. Dagvlinders hebben vaak mooie kleurvariaties. De dagpoog heeft op beide vleugels een oog, wat bedoeld is om de vijand af te schrikken. Miljoenen microscopische schubjes vormen samen de meest prachtige patronen. Of juist niet, zoals bij dit zandoogje. Met hun opvallende antennes nemen ze de geuren waar. Deze kleine vos heeft hiermee een vlinderstruik gevonden. Als je vlinders in je tuin wil hebben, nou, dan is dit zeker een aanrader. Zelfs dit koolwitje is er dol op. Net als de argusvlinder en de distervlinder. De antennes worden ook gebruikt om een partner te vinden, zoals hier bij de zilveren maan. Ze paren met het achterlijf tegen elkaar. Het gentiaanblauwtje zet haar eitjes af op deze prachtige bloem, de gentiaan. Daaraan heeft deze inmiddels zeldzame vlinder haar naam te danken. Bij deze gele bloemen steekt de kleur van dit blauwtje wel heel erg mooi af. Het gamma-uiltje is een wat kleinere vlinder en behoort tot de nachtvlinders, maar laat zich natuurlijk ook overdag zien, net zoals dit dikkopje. De vleugels van dit landkaartje zijn wat grillig van vorm, maar de gehakkelde Aurelia slaat alles. En met al die bijzondere verschijningsvormen geven de vlinders kleur aan de zomer.